Zelfs de sjaar van Perzië kwam met koningin Juliana naar Jelsum. Zo verneemt wie de kei van het echtpaar Wassenaar. Haar plaats wie het visitekaartje van het Fries Rundvee Staanboek. Na de deur van haar man in 1958 zette Richie Wassenaar de fokkerij alleen terug. Bijzonder voor die tijd. Het is een hele statige, aristocratische vrouw. Daar ging je nooit in. Tenminste, als bijen zijn er net. Ze kon ik net terug bijen van neer altijd. Wat benauwd voor haar? Nou, daar kwam het eigenlijk wel op de. Ja. Zo zei het Tiete Cinema. Zijn hij weer bedrijfsleider op een van de plaatsen van de Wassenaars. Zijn ouderen kregen na het versterren van vrouw Wassenaar haar collectie tekeningen als erfstuk. En de familie zal het werk nu uiteindelijk schenken onder Laan- en Tuinbouwskwallen. De voorzitter van het Joerduistige Noordwind College. Die had eerst jaren in die squallen hong, maar op enig moment bij alle verbouwen, nijbouwen en het Van Hal Instituut wat op datzelfde plaakkam is, binnen die tekeningen een beetje in vergetelheid rekken. En nu zijn wij van dus waarom griepen naar die jaren 30. Hoe doet de ideale code eruit zeg en de tekeningen van vrouw Wassenaar Boelstra jaren in deze regio dus een prachtig plakje om ze nou een keer te exposeren. En die expositie is rond maand september te zien in de Tuinmanswente in Kwaaium. Vrouw Wassenaar had de tekeningen maken in de jaren 30. Wat opvalt is dat het beeld van de ideale ko in die tijd heel hoors wie. Het is het oude type ko, zouden wij dat kennen. Gedrongen, volle litser, maar toen vonden ze mooi. Maar als ze nou functioneel zijn en dat het de ideale ko is, dat moest die dan afvregen, zeggen we doen. Denk ik van de 30 jaren dat ongeveer 50 wel de mooie ko verregen hadden, deze tapvakkers, maar ze hadden mogelijk wel eens wat verketten. En dat is eigenlijk de ondergang geweest van een heel soort van deze tapvakkers. Het waren de tapvakkers van Friesland, maar zij gong echt haar eigen gang. Dus zij waren net alleen boerinnen, juist net. Zij waren echt gewoon in dit, echt wat mijn cultuur hier. Nou, en dat is wel heel bijzonder, vinden wij.